Een 1001 poot en wel meer. Wat kan ze niet? Ze is grappig, ze kan dansen, ze kan zingen. Ik vond haar scherp, maar ook ontroerend. En een goed verhaal, goede boodschap. Ja, heel leuk om naar te kijken. Moena, je vertelt niet alleen maar het verhaal. Moena, je bent een grappig, je hebt een energie, je hebt ontroerende momenten. Je hebt alles in je voorstelling. Wat ik het hele toffe eraan vind, is dat het vooral reflecteert hoe multicultureel Nederland is en hoe mooi dat ook kan zijn. Maar ook wel de schaduwkant ervan. En dat wordt denk ik te weinig belicht. Dus ik heb er heel veel zin in. Ik vind het vooral heel tof. Dus als je daar zin in hebt om geprikkeld te worden, dan zou ik echt naar deze show gaan. Ik denk juist omdat ze van zoveel verschillende kanten het belicht, dat mensen zichzelf dus herkennen, maar ook kennis maken met iemand met een andere achtergrond. Dit is een voorstelling eigenlijk voor iedereen.